Tweede deel van ons programma, dames en heren. Voor het tweede deel, ergens in Vlaanderen. In West-Vlaanderen meer bepaald. Het huis van een verzamelaar. En u zult het zien, in dat huis, twee kunstenaars. Lucio Fontana, overgekomen uit Milaan. Jeff Verheijen, overgekomen uit Antwerpen. Fontana gaat op een werk van Verheijen een eigen toepassing van zijn werk maken. U zult het zien, u zult het horen. Fontana, Verheijen en de verzamelaar Louis Bogaerts. Meneer Verheijen, hoe gevoelt gij u op het ogenblik dat uw vriend Fontana uw werk had onderwerpen aan een plechtige besnijdenis of perforatie? Gelukkig. Gelukkig. Ja. Monsieur Fontana, puis-je vous demander quel est votre sentiment au moment où vous allez perforer l'œuvre de votre ami Verheijen? Si voi volete rispondere in italiano. Preferisco rispondere in italiano. Sì, sì. È un'emozione stranissima, è la prima volta che quasi distruggo una tela di un amico. Spero di non distruggerla e di cooperare a perfezionare quest'idea che abbiamo assieme dello spazio e di questa nuova tendenza artistica. Grazie. Monsieur Fontana, est-ce que vous êtes content de l'œuvre que vous avez terminée? Ma credo che bisogna domandarlo all'amico Jeff. Per mio conto credo che la cooperazione è riuscita. Adesso la confermazione la deve dare Jeff. Wat denkt gij, meneer Verheijen? Zijt gij tevreden over het werk? Ja, ik ben meer dan tevreden daarover. Ik vind het fantastisch. Monsieur Fontana, je voudrais vous demander, vous vous rappelez la dernière fois que nous avons eu cette aimable interview à Anvers, vous avez parlé d'une douce coupée. Mais je crois que ceux qui ont assisté à la perforation ne savent plus parler d'une douce perforation. La perforation était brutale, elle était agressive. D'où vous est venue cette idée de la perforation? Mais l'idée ne s'est pas venue tout immédiatement. J'avais étudié pour 10-20 années la recherche d'un espace d'une haute dimension dans les tableaux. Et un jour, c'est une chose qui vient dans l'intérieur. Non? Après une recherche, on cherche quelque chose et après il vient un jour qu'il se croyait qu'il a trouvé quelque chose. Et alors je fais la perforation. Est-ce que la perforation est venue avant les coupures ou après? Avant la perforation, après j'ai fait les tâches. Ainsi que c'est une dimension nouvelle, plus ample. Ainsi. Mais toujours c'est la même chose, il n'y a pas une grande différence. Question plus décorative ou moins décorative, mais la question c'est toujours la même. Non? C'est ça. Monsieur Fontana, vous êtes venu de Milan pour faire cette perforation dans le tableau de votre ami Verheijen. Ah oui, et je suis spécialement. Spécialement pour ça. Et vous retournez à Milan ce soir? Non, demain soir. Demain soir. Je vous souhaite encore une agréable soirée ici à la Côte d'Or. Merci. Jeff Verheijen, mag ik u vragen of gij voor het ogenblik nog altijd de monochroomschilderijen maakt waarvan wij hier het oorspronkelijk stuk voor ons hebben, dan niet of gij een andere weg gaat bewandelen?
Ik heb niet de indruk dat men dat nog monochroom kan noemen, omdat er een verschillende spelingen van kleur zelfs, enfin, die misschien wel in dezelfde tonaliteit liggen, maar die, ja, er is groen, er is blauw, er is alles in dat geel om dat tot een trillingstaat te brengen. En ik noem dat nu al sinds misschien wel 2-3 jaar essentialisme, waar dat u ook wel zult weten. Enfin, Maar voor het ogenblik doet u nog altijd dat? Ja, in deze richting, ja. Enfin. Mag ik u anekdotisch vragen? Ja? Ik heb dat schilderij daar straks geëxposeerd gezien, dat gele schilderij op een zwarte achtergrond. Was dat omdat gij lid geweest bent van de Vlaamse school? Ja, enfin. Ik geloof dat dat toevallig is, maar misschien als u dat graag hebt. Louis Bogaerts, u hebt aan Jeff Verheyen gevraagd om een schilderij voor u te maken. En u hebt aan de Italiaanse schilder Fontana gevraagd dit schilderij te komen perforeren. Hoe bent u op het idee gekomen van deze onderneming? Zulke ideeën komen per toeval. Ik had het gedacht in mijn trapzaal hier aan mijn woning een zekere synthese te verwezenlijken van het huis. En ik had dus 2 muren van Vasarely. En wou een kans geven aan Jeff Verheyen, die ik kan zien als een zeer goed kunstenaar, een zeer grote kunstenaar zelfs, een Vlaams kunstenaar. En ik had dan ook het werk van Fontana bestudeerd en ik was zo tot het idee gekomen dat er toch een samenwerking mogelijk was. En ik vond dat idee aangenaam en ik heb er dan over gesproken aan Jeff Verheyen. Ik heb er natuurlijk nu toe besloten van hem een schilderij te laten maken om ze daarna te laten perforeren door meneer Fontana. Maar ik heb aan beide kunstenaars gevraagd of zij er belang in stelden deze contact te hebben bij mij in mijn woning. En ze hebben met veel geestdrift aangenomen en ik was er natuurlijk overgelukkig dat ik het voorwendsel ervan was om deze coöperatie te verwezenlijken en zo is het gekomen. Maar het idee zelf, ik geloof dat het een toeval was dat ik daar aan gedacht heb. En, omdat ik beide kunstenaars gaarne heb en dus gaarne al tegenwoordig heb in mijn collectie, in mijn woning. Dat is wellicht voor Fontana een enig doek. Ik geloof niet dat hij ooit werken van andere kunstenaars geperforeerd heeft. Dat zou ik u niet kunnen zeggen. Ik weet het niet in alle gevallen. Ik ken geen werken waar hij... nee, dat geloof ik niet, ook niet. Dat is, maar in alle gevallen was hij zeer tevreden dat te doen. En aarzelde iets om een werk te vernietigen, zegt hij van Verheyen. En ze hebben veel bewondering voor elkaar. Maar ik geloof dat het toch geslaagd is nu. En in alle gevallen blijft het voor mij een zeer goede, schone herinnering